Bij mij op de straat went zelfs die went nog in de staakerven bij de ouders op het hiem, omdat er geen betaalbare woningen binnen in het eigen dorp. Douwe David van der Boon uit Suward maakt hem hut voor meer betaalbare woningen voor jongerijn in de gemeente Tietsterkse Radiel. Alle jongeren die ondervinden dat probleem. Ze willen wel uit huis, maar er zijn geen woningen in het dorp zelf. Daarom wiest er op een mogelijke bouwlocatie in Tietsterk, op het plak van 2 oude basisscholen die het al 3 jaar leeg staan. Je zou wel een stuk of 10 of 20 seniorenwoningen kunnen komen, waar dan oudere mensen uit het dorp die al in een groot huis wonen, die kunnen dan verhuizen. En zo creëren we de terugstroom dat er weer plak komt van jongeren die starten willen, misschien een gezin willen beginnen en die dan mooi in het eigen dorp kunnen wonen. Zelfs wil Van der Boon, als hij letter uit huis gaat, graag in Suward wenjen blowen. Ik zit zelf op voetbal. Nou, ik zit er met al een jongeren in het voetbalteam. En maar de helft van het dorp is wel belutsen bij de vereniging. En ik vind het echt hartstikke mooi om daar zelf ook bij te bouwen. En als verhuizers, nou ja, dan is het krijgt oors natuurlijk. Als het naar jou is of naar een oorplak, dan hast minder binding met die mierschip.